Hallo en welkom bij Jolly Dutch. Vandaag kijken we naar Hot Potato, een grappig kaartspel waarin je aardappelen inzet om punten te halen. De speler die het best kan voorspellen welke aardappelkaart gevraagd wordt, krijgt een punt. En de speler die als eerste 10 punten verzamelt, heeft gewonnen. Hot Potato is een spel voor 2 tot 4 aardappelliefhebbers en duurt 15 minuten. Hot Potato is geschikt voor spelers van 8 jaar en ouder. In het doosje vind je 2 typen kaarten, herkenbaar aan de achterkant. Encounter-kaarten en potato-kaarten. De potato-kaarten bestaan uit setjes van 6 kaarten in 4 verschillende kleuren. Geef iedere speler een setje in 1 kleur en leg de overige kaarten terug in de doos. Schud de encounter-kaarten en maak er een gesloten trekstapel van. Oh ja, we hebben ook nog de Hot Potato-kaart. Leg hem nu nog even apart. Probeer om deze niet te krijgen tijdens het spel. Je bent klaar om te beginnen. Het spel begint door de 3 bovenste kaarten van de encounterstapel open te leggen. Alle spelers mogen de kaarten bestuderen en daarna worden ze geschud en bovenop de stapel gelegd. Iedere speler heeft dezelfde set kaarten in handen, waarvan je er per beurt eentje gesloten speelt. Op hetzelfde moment onthullen de spelers hun kaart. Op een kaart staat bovenaan het icoon van de kaart en onderaan het potato-effect dat deze kaart kan hebben. Vervolgens wordt de bovenste encounterkaart getrokken en open neergelegd. Aan de linkerkant vind je een rangschikking met bovenaan de winnaar. Alle spelers vergelijken nu de kaart die zij gespeeld hebben met de rangschikking. De speler die het hoogst is geëindigd krijgt een punt. Als er meerdere spelers de hoogste kaart hebben gespeeld, krijgen ze allemaal een punt. De kaart gaat naar de persoonlijke aflegstapel. In tegenstelling tot de winnaar krijgen de andere spelers niet, maar mogen wel het effect van hun kaart gebruiken. Iedere kaart heeft een ander effect. Appealing Potato laat je de bovenste 3 kaarten van de encounterstapel bekijken. Schud deze 3 daarna en leg ze terug bovenop de stapel. De Couch Potato laat je je persoonlijke aflegstapel vroegtijdig weer terug in je hand nemen. De Rambo Potato laat je de Hot Potato aan een andere speler geven. Als meerdere spelers dit effect mogen gebruiken, dan moeten ze het eens zijn over de speler waar die te liggen komt. Anders gaat de Hot Potato naar het midden van de tafel. Potato Potato werkt iets anders. Nog voordat een encounterkaart getrokken is, mag iedere speler met Potato Potato een extra kaart uit de hand spelen. Als een van de 2 kaarten vervolgens de encounterkaart wint, dan krijg je een punt. En krijg je geen punt, dan mag je het effect van de tweede kaart uitvoeren. Zo vergroot je de kans op een punt. De laatste 2 kaarten hebben alleen effect op de volgende ronde en blijven 1 ronde voor je op tafel liggen. De Robotato geeft je bescherming tegen effecten van andere spelers. Je bent immuun voor de Hot Potato. De Sweet Potato zorgt dat als je in de volgende ronde een punt scoort, deze verdubbeld wordt. De andere gespeelde kaarten gaan meteen naar je eigen aflegstapel, inclusief de kaarten die in de vorige ronde gespeeld zijn. De encounterkaart wordt afgelegd en je bent klaar voor een nieuwe ronde. Mocht je geen kaarten meer hebben, dan neem je je aflegstapel weer in de hand. Als de laatste encounterkaart gespeeld is, dan worden alle encounterkaarten geschud om een nieuwe trekstapel te vormen. Net als bij het begin van het spel mogen de spelers de eerste 3 kaarten alvast bekijken, waarna deze geschud weer bovenop de stapel worden gelegd. Ben je erin geluisterd en heb je de Hot Potato al toegespeeld gekregen, dan speel je gewoon kaarten en kan je gewoon punten scoren, alleen geen potato-effecten gebruiken. Uitzondering is de Rambo Potato, waarmee je de Hot Potato weer bij een ander kan dumpen. Je wint als je 10 punten of meer hebt gehaald. Als er meerdere spelers in dezelfde ronde 10 punten halen, dan speel je door tot een speler meer punten heeft dan de andere. Zelfs als degene daarvoor nog geen 10 punten had. Dat waren de regels voor Hot Potato. Een smakelijk spel waarbij je moet proberen de juiste kaarten op het juiste moment te spelen. Ook al heb je daar een beetje geluk bij nodig. Veel plezier bij het spelen en we zien je graag terug bij een volgende video van Jolly Dutch. Dag!